Onafhankelijk kiesbureau OKB heeft gisteren een informatiebijeenkomst georganiseerd voor de media, waarbij er is ingegaan op de rol van dit orgaan als toezichthouder bij de verkiezingen van 25 mei 2025. Het OKB houdt toezicht op de algemene, vrije en geheime verkiezingen en stelt de uitslag bindend vast voor de samenleving. Het OKB speelt een actieve rol in electorale processen, zowel nationaal als internationaal. Hierbij is het versterken van relaties met actoren zoals de media belangrijk, omdat de media de samenleving voorziet van informatie. De voorzitter van het OKB, Samsir Ali Sheikh Ali Baks, benadrukte dat de leden zich in de afgelopen jaren sterk hebben gericht op de inhoud van deze processen. Dit is volgens hem essentieel omdat het OKB de democratie waarborgt. De bijdrage van het OKB moet het vertrouwen van de samenleving versterken. Deze informatiebijeenkomst vond gisteravond plaats in de hal van de Kamer van Koophandel en Fabrieken.